Meesten die brengen iets spul. En daar zie ik altijd wel licht in. Dus ja, van het voorjaar ook, daar heb ik buiten lampen. En dan na de zomer is alles weer vet, want ja, daar komen weer toeristen en die nemen het mooi. De meeste ingerende dingen heden hier. Ja. Ja, maar ja, ik vind dat ook mooi gewoon van ja, aparte dingen. Overal zit een betekenis bij die. Ja, en een mast? Ja. Ja, die komt van oude Zeugen, die knapt er toen aan. En wij zeilden naar Kreekt achter met een lonneke. En toen is Elke Dijkstra die is disqualificeerd. Want die mast die kwam van SKS al, van Zuidwesthoek. En bij de SKS dan mag er wel een staaldraad in hebben, maar bij de IFKS niet. En hij zeilde al een beetje met dispensatie, geloof ik. En toen knapte er raar en toen bleef de top aan het draadje hangen en toen werd Elke gedisqualificeerd dat jaar. En nou heb je allemaal steun. Ik heb toen die muur eruit gehaald en ik denk ik moet er een dikke balk hebben. Toen bij Piet Blauw lei je nog een mast. En ik denk, nou ja, die kan mooi met mij naar huis. Dat heeft wel wat. Kom! Hey! Kom weg! Nou, kom op! Nou, misschien hier. Ja. Ik ben Bramers en Brutus. Ik ben heel nuut. Ik ben zo nu, die kan gewoon aan het touw, kan ze gewoon met hem te kuieren. Ophouden. Hij houdt niet van de camera. Ja, ik krijg dat er zo niet binnen, maar ik weet niet. Ja, maar ja, dat denk er maar om hoor. Wat is dat? Ja, dat is een mammoet, hè? Ik denk er ook wel wat mukker met, maar ja. Aan de ene kant vind ik het ook wel weer grappig. Nou, ja. Nou, je hebt hier zo'n mammoet in de tuin. Ja, ja. Dat is toch mooi, je ziet er toch mooi uit. En die meesten die maakt, die hebben ook super gemaakt, vind ik. En wat vinden de meesten ervan? Nou, de meesten vinden het wel heel leuk, ja. Deze Piet het 1. Ja? Ja. Ja. Durkere Piet het 1. Ja, durkere de mammoet, hè? Ja. Hoi. Hoi, kijken. Hoi. Maar Johan hier dus al in. Ja, mijn zoon die leidt nog bed. Die gaat vrij vandaag. En met z'n tweeën wonen we hier. Oké. Ja. En wat gezellig? Ja, wij kennen het heel goed met elkaar vinden. Ja. Ja. Hij noemt mij de liefdeheid van de wereld, dus daar is het ook genoeg. Goeie. Ja, goeie, waar is het voor, man? Omroep Friesland, heer. Omroep Friesland. Wat ben je on van? Nou, dat kent dan misschien. Voor je. Morgen laat alles zit al weg. Nou, had je naar de BM zorgen, Ja. er zit net zo vol meer rond. Nee? Er zit net zo vol meer rond. Dus het meeste leidt je wel. En heb je wat zin in de winter? Ja. Ja? En dan lekker weer even rieden. Als sterrentochtje. Een halfsterrentagje? Ja, zeker. Want ik ken dat nooit op jouw leeftijd. Nee, maar ik probeer het wel. Ja? Ja. Jij jouw stem inschreeuwen? Ik heb een startnummer onder de toet. Aha. En hoe lang ben je dan lid? Vanaf 63. En heb je altijd een alle 11 dag naar rieden? Ik heb het wel geprobeerd. In 84 die ik ziek. In 86 heb ik hem uitgereden. In 97 ben ik bij Bolzwart opgehouden. Ik hier naar Redens. En wil net leeuwen, maar ik hier bloed in de schoorsteen. En alle nagels gewoon dragen. Alle jaar? Alle ja, ja. Dus. Doe maar. Ja. Maar in 86 heb ik hem uitgereden en wie ik nog vat donker ben, toen ben ik 46. Dus toen kon ik nog wel knap reden. Maar heb je ondertussen wel weer naar je nagels dan? Ja, die ben er al weer opgekomen. Ja. Oké. Hier zal een beetje vreemd worden, maar voor de rest valt het in orde. Oké. Ja.
Maar als hij nou komt, dan ga je er toch weer voor. Ja, van mijn vrouw weet het net. Maar ik denk wel dat ik start. En hoe oud ben je al? 21. Ja, mijn vrouw die stiert me afstaan. Die zegt, en dat maakt net, maar ik denk wel dat ik het probeer. Je krijgt er glimmeegjes van. Ja, oh, het is zo bijzonder. Je weet er net hoe een gevoel dat is, als je daar in die vlakte staat. En het vriest 15, 16, 17 graden. Ja. Nou, dat mij beleven. Dat is een gevoel. Ja, daar word ik nog emotioneel van. Ja. Dat is zo bijzonder. Brak in de kiel. Ja, werkelijk. Ja. Ja, als je de kans krijgt, dan mag je dat proberen. Nou, dat is